U heeft samen met Luigi Florentina en Elvis Cuwas de opdracht gegeven om tegen betaling van een grote som geld. U heeft met Luigi Florentina aan Elvis Cuwas de opdracht gegeven om tegen betaling van een grote som geld Helming Wiels om het leven te brengen. En Elvis Cuwas heeft deze opdracht aanvaard en op 5 mei 2013 bij het strand van Marie Pompoen zijn vuurwapen leeggeschoten op Helming Wiels, die doorzeefd door kogels ter plaatse is overleden. En u heeft daarmee in de eerste plaats Helming Wiels beroofd van zijn recht op leven. En het recht op leven behoort tot de meest fundamentele rechten die in onze rechtsorde dienen te worden beschermd. En uw handelen, meneer Fonseca, getuigt van een volstrekte minachting van dit recht. U heeft hierdoor tevens groot en onherstelbaar leed toegebracht aan de gezins- en familieleden van het slachtoffer. En hiernaast roept een dergelijk gewelddadig optreden in het openbaar en op klaarlichte dag gevoelens op van onveiligheid in de maatschappij. Moord is een zo ernstig strafbaar feit en zo onaanvaardbaar dat daarop niet anders kan worden gereageerd dan met oplegging van een langdurige gevangenisstraf. Het gerecht merkt bij de straftoemeting als strafverzwarende omstandigheid aan dat het hier gaat om een aanslag op een politicus. Helming Wiels was ten tijde van deze aanslag volksvertegenwoordiger en partijleider van Pueblo Soberano, de op dat moment de grootste politieke partij in Curaçao. En deze aanslag heeft niet alleen de rechtsorde, maar ook de hele samenleving van Curaçao bijzonder ernstig geschokt. De moord op een partijleider en volksvertegenwoordiging betekent ook dat onherstelbare schade wordt aangebracht aan het democratisch proces, waardoor deze moord een politiek karakter heeft. Bovendien komen door een dergelijke aanslag de mate waarin mensen in het algemeen en politici en bestuurders in het bijzonder zich vrij voelen om hun mening te geven onder druk te staan. En hierin zijn naar het oordeel van het gerecht redenen gelegen deze moord zwaarder te wegen dan een moord die dit politieke karakter niet heeft. En gelet op al het voorgaande veroordeelt het gerecht u, meneer Fonseca, tot een gevangenisstraf voor de duur van 25 jaren met aftrek van de tijd die u reeds in voorlopige hechtenis heeft doorgebracht. Gelet op de opgelegde gevangenisstraf en de nog steeds geschokte rechtsorde wordt de eerdere schorsing van de voorlopige hechtenis opgeheven. Dit is de uitspraak, meneer Fonseca. U kunt hiertegen binnen 14 dagen in beroep gaan bij het Hof.